We beginnen de vlog met een lach, zeg ik altijd maar. Hè? Laatje. Maar wat ik even zeggen wil, is... ja, het is hè, je hebt hele volle oer AI. Het is AI voor en het is AI nee. Of AI, het is hoe het zeggen was. Nou hartstikke wat nice bij de editing. Dat is dan kerst AI hoe de stemmen in het doen. En dan... ja, dan pakt er heel goed de stem. Ik praat nog een beetje zachter, maar het goed is... Pakt er dit dan echt goed. Dus nu kerst die AI helemaal... Ja, kerst gewoon heel goede stemmen opnemen. Als daar dit is met zo'n goede microfoon nodig. En dan had ik gewoon een geweldige sound quality beleven. Dus vertel maar even wat, Ruben. Vertel wat, ja. Geen idee wat wil je horen. Maar... Iets weer de AI wat ik heb. Wat van AI, ja. Wat? Vertel je wat er aan is. Ja. Wat ik aan het doen ben. Ik ga deze server even uit elkaar halen en ja, die stikken. Dus ik ga naar Skiver zetten. En dat moet even, ja, en daar staat er. Maar ja, dit is niet de echte. Hey, dit is de fake server. Zijn jij in het wollen, mensen? AI, dat is helemaal de toekomst, vooral wat het op gesprekken omkomt. Ik kan ook wel in de boete stappen, want er staat vooral in mijn pinauto binnen de maanden. Ik kan misschien ook wel een beetje wat zien want zeggen ben, terwijl ik iets verder voortsteer. Gatsie, daar, wat een vies waar is die. Harry, Jari, Barry. Wat? De is Kijk, ja, is net. oh, stond die maximaal op zo'n dan gaat dit doen. Ik weet dit dat hij niet. Hoe waait ik nog? Krijg je hem van, mannen? En dan moet je daar wat vorderen. En druk gewoon op 2, maximale parkeertijd. En dan moet ik meteen. Zo. Oké. Ze moet zeg maar even rijden, maar die hoort pinautomaat hier voor de parkeerderij. Zo moeilijk kan je net wijzen, hoor. Kaartje in de gast. Ja, ik moet even naar het DHL pakketpunt. Het DHL pakketpunt, dat zit in de... Ja, ik wil je hem graag nog even bedanken voor al die mooie reacties die ik juist gekregen heb op de video. Heel fijn, want dan had ik wel weer inspiratie om even voor jou heen te keuren. Oh, shit, ik is het DHL al. Ik is al. Zo'n keer, die is hem al. Ja, de pakketten die zitten weer op de bus. Zoals ik al zei, bedankt voor de reacties. Zo zeg ik bijvoorbeeld de Hare Kiet. Die zei van doe eens een rondje Alderhoeve. En Lietse Kerkstraat. Wat een lawaai, joh. Jenny? Wat een lawaai, joh. Och, heerlijk. Ja, dat hier natuurlijk net trouw natuurlijk, maar dan wil je het ding opbouwen, je machine. Of opbouwt. Hoe de macht. Oh. Dan wordt de vraag vanzelf natuurlijk. Wat wordt er hier nou opgebouwd dan? Waar zou daar nou wat van weten? Eens even zien. Hoi, weet je wat je plak vind je dan net? Ja, sta je niet goed. Oh. Wat hier aan de hand is? Ja. Nee, dat weten wij ook niet. We komen hier net Leeuwarden binnen, dus. Oh, oké. Ja, je vraagt zich ook wel af wat het is. En? Ja, nee, ik weet het ook niet. Je bent wel een Fries, zo te horen. Ik ben een Fries. Ja. Maar ik weet niet precies wat er allemaal hier gebeurt. Goed, Wat zei je? Ik zeg, ik loop hier binnen. Ja? Ik denk, ben ik dan niet goed of staan die torens scheef? Nee, dit is recht. Dit is recht hoor, dit is gewoon recht. Alle andere torens, die staan scheef. Ja, ja. Dit is de meest rechte die er is. Oké. Wist u niet dan dat deze scheef stond? Nee, dat wist ik niet, nee. Nee? Nee, Oh, ik dacht dat het algemeen wel bekend was. Waar komt u vandaan? maar ik kom uit Noord-Holland. Je had nooit gehoord van de Alderhoven dat hij zo Nooit. scheef stond. Nooit van gehoord, Noord-Holland. Nou ja, ik wel van Noord-Holland, maar u had nooit gehoord van deze scheve toren hier. Nee, daar heb ik nooit van gehoord, nee. Nee hè? Nee. Nee, vanavond gaan we naar de tocht. Oh, leuk. Ja. Ja. Maar daar zijn jullie ook voor dan, specifiek? Ja, Of, Ja, wij houden van schaatsen, dus ja. vandaar. Nou, leuk. Ja, ik ben heel benieuwd. Ik ben er zelf nog niet geweest, maar... Dat lijkt heel leuk te zijn. Ja. Ik, Ja. ja. Ja, Wat bracht u dan op het idee om daar naartoe te gaan? Ja, je houdt van schaatsen, zei u al, hè? Maar... de Elfstedentocht. Ja, nog steeds toch. Ja, hè? De nostalgie een beetje misschien. Ja, ja. Dit is scheef.
Nevens meer is die hier een jachtvoorstelling, maar ik ken even niet in vrede, want ik zie wel een bekend persoon hier rondrennen. De mensen weg gehoord van wit. Dat ik denk dat die er wat meer van ooit. Ja, Bart, ik zei dat het heel moeilijk benaderbaar best. Bart zei dat best een hele... dat valt erg slachtij, hè? Ja? Maar als ik in een soort hyperfocus zit, dan ineens wordt het een beetje lastiger. Ja, dat klopt. Kun je misschien heel kort uitlezen wat je nog gebeurt hier bij de Orde Hou? Dit is een project dat heet Spark. Dat is biologisch vuurwerk, nemen ze dat. Heel grote rookmachines en heel grote blowers en heel dikke beltjeblazen. Ja, hoe neemt dat? Bellenblaasmachines. Ja. En dat is een project van een kunstenaar. En die had over die hele wereld al geëxposeerd. Dus die haalde in Melbourne steen, die haalde in New York steen en no steeds jou. Ja. Ja. Dus als het de waard met z'n taal morgen, dan is morgen de eerste uitvoering. Mooi jongen, dan Ja, mooi jongen. vergeet de gong. Mensen kunnen zelf strootoject herinneren. Oké. Dus dat is voor iedereen heel leuk. Nou, leuk, ik ben benieuwd, joh. Ja toch? Nou, succes in elk geval. Ja. Dus is de productie worden aan het denken. Ja, zeker. Oké, ja. yes, show, dan moet er nog, dan is er nog een of andere misschien wat En heel regelen. bekend. So I was wondering, where do you come from? I'm from Bali, Indonesia. Oh, from Indonesia. Yeah. And if I may ask you, why did you come to Leeuwarden? I'm visiting a family in Leeuwarden. Oh, okay. Yeah. And what do you think of the city? It's nice. It's not big, but it's nice. Oh yeah. Yeah. Yeah, well, because you come from Indonesia, from a big city? Yeah, I'm from Bali. Oh, okay. And if you would say, what is the difference between Bali and Leeuwarden? The weather? The weather, of course. Yeah. And I don't know much about the people because it's my first time here. Oh ja. But the city here is nice. There's a lot of historical monuments. Ja, daar had ik iets uit, dus dat ik even door de Lietse Tjerkenstraat erin moest. Dus daar ging ik nog maar even doorheen. Zo uit de jood bij jongens, de Lietse Tjerkenstraat. Ik zal even de camera even draaien, want zie ik wat orenbeelden. Zo, dit is de Kleine Kerkstraat. Prachtig, hè? Geweldig. Wat een mooi stad hier, hè? Mooi, hè? Zo. Zullen we rustig struinen hier? Rustig aan struinen. Ja, het kan ook heel erg meevallen, maar... Heel wat leuks te blijven met je. Zo, ja. Even een stukje skipt. Maar nog steeds in de Lietse Tjerkstraat. Lietse Tjerkstraat. Nee, die stenen zijn sowieso opgelaten. Ja, daar reageerde Joost Streckling en die zei van misschien... Aha, goeiedag even. Wat zei je, Jo? Machtig YouTube-kanaal. Oh, dankjewel. Hey. Mag ik ook mee op? Ja, tuurlijk jongen. Ja, was er wat vertellen? Geweldig! Wij zijn ook filmmakers. Is dit voor de nieuwe straatpraat? Ja, inderdaad. Ja, dat was een video. Mooi, Ja. Mijn droom is eindelijk uitgekomen. Wij zijn ook van de filmopleiding hier. Ja, wij zijn maken ook film. Oh, je maakt ook een video. Wat Zeker. leuk. Wat leuk. Moet je ook een stage lopen of zo? Of Ja. stage rennen? Ja, klopt. Ja, we zijn nu ik heb een tv-show niet aan het maken. echt, Ja, Wat zei je? zijn We zijn nu een tv-show aan het maken. Ja. Wat een feestje. Oh, wat Ja, leuk. ja. Wat leuk. Ja. En waar gaat die tv-show hoor? Of reden je mij? Dat kan deze meneer beter vertellen. Dit is de meneer de regisseur. Ja, Hoe is de regisseur? Oh, dit is de belangrijkste meneer hier. Ja, het is fake news, satire is het. Het is, we hebben belachelijke karakters bedacht. En het beste karakter is toch wel de Friese paus, denk ik. De Friese paus is een politicus slash cultleider. Dus ja, show heet onder de tafel, dus just vanzelf verschien. Ja, maar doe wist wat het er al wel een Friese pauze is, hè? De Louter Ja. pauze zelfs. Is dat zo? Ja, dat wist ik net. zeker, Dan zeker. hebben die heel zeker. erg belachelijk, maar het is onbewust, denk ik. Leeuwarden is geen Friesland. Oh nee? Wauw, wat een statement die neemt. Zo, dat wist ik al vrij snel maar, hè? Die zit hier ergens voor in die hal, denk ik. Precies. Ja, moet scherp wezen, scherp wezen. Ja, heel scherp, ja. En heb je die tv's ook ergens zien of is het puur gewoon voor intern gebruik? YouTube Team en Klomp maken. Team Dus en ik Klomp al maken. een prototype stiet al online ervan. Dus Oké, dat is dus wel dat leuk kunnen om we te zien. zien. Oké, leuk, leuk. stiekem En wel. een hele goede andere video, Bananenschil. Die moet je ook Bananenschil. zien. Die is heel Bananenschil, goed, ja, dat is een leuke video. Ja, is een soort van, nou niet echt parodie, maar een soort van Klokhuis ongeveer af. Maar dan ook anders. En wel heel erg interessant. Oké. En heel leuk. Dan begint de winnen in één keer bij te waaien. Ha, goeiedag, hoi. Ik doe het vrede.
Wacht je mee? Ja, is goed. Ja? Want waar komst toe bij? Wij praten geen Fries hoor. Oh, waar komen jullie vandaan? Dokkum. Dokkum? Oh, daar ben ik geboren. Echt? Ja, Wij echt ook. waar, ja. Jullie ook, ja? Ja. Oké. In het ziekenhuis of ik in het ziekenhuis? Ja, ik... Ja, de Sielsberg? ja. Ja? Nou, leuk. En jullie gaan nu weer terug naar Dokkum? Of, Ja, Dokkum is prachtig. Is net- Ja, want je moet in Dokkum komen en je praat in Fries. Maar praat je dan wel Dokkums? Nou, we zijn Nederlands opgevoed, maar we zijn Fries aan het leren. Wat leren? Leren. En wat ken je dan al steeds in het Fries? Nou, niet heel veel. We zijn goed aan het oefenen, maar ja, het gaat steeds beter. Maar wat mij oefen je dan? Agoeie of ik niet die en die? Ja, gewoon simpele zinnetjes. Maar kerst iets steeds? Want dat was toch oefening, hè? Dat was een goed moment, denk Ik ik. ken het wel een beetje. En verder kan ik het niet heel erg goed. Nee, hè? Nee. En doe dan? Praat je wel Fries? Ja, wel een beetje, maar ik praat het meer vroeger dan nu. Nu praat ik het niet echt meer, maar vroeger wel, met mijn buurkinderen en zo. En hoe is het dan nou om Fries te praten? Ja, ik weet het niet. Nou, ik vind het wel mooi, want ik vind het een mooie taal en het is heel erg origineel. Dus omdat je gewoon, het is van je eigen provincie, dus dan is het ook wel belangrijk dat je het een beetje kan. Vooral als je dan bijvoorbeeld in de winkel gaat werken of zo, dan is het wel heel erg makkelijk, want heel veel mensen praten Fries. Ja, dat Maar is, hoe maak je nou Fries leren dan? nou van onze familie denk ik gewoon, maar Ja, de familie gewoon te spreken? ja, mijn moeder is Fries leraar. Is dat zo? Ja. Die met mijn Friese lerares? En toen praat ze elke keer goed Fries. Maar dat is toch wel schande dan? Dan moet ze die even flink even drillen. Ja, ja. Je praat geen Fries? Ik versta. Even kijken, want het waait inderdaad flink, ja. Dan begin je het waait aan elkaar, joh. Ik waai aan het van een planeet eieren. Let maar aan het op, ik vond je safotje. Hey. Maar goed, anyway, vond je het nou een leuk filmpje? Neem dan een lidmaatschap bij de Frieske Vlogger. Het kost het nog net iets €1 per maand. En wat voor mooi ding kreeg je er al wel net voor waarom. Exclusieve vroege toegang tot nieuwe video's. Mooie badges. We maken snel in de kerst hoe lang als het al lid bent. Doe wist, bijvoorbeeld bij de comments kreeg ik een aparte sectie van hey, ik ben lid. Dit is eigenlijk wel geweldig. Het is alle jaar lid. Dan ben ik gewoon lid. Dus neem dat abonnement. En sponsor je de Frieske Vlogger. Op ongekende wijze. Geweldig. De motivatie nodig. Hey, hoi. Hoe meer externe motivatie. Dat ik, ja, wil lid dus. Wil lid. Hoi. Ja, mensen die multipla. Oh nee, Doblo, sorry. Via Doblo. Bliksem via Doblo. Raak.